Alles draait om hormonen. Het is maar dat je het weet. Overgewicht rond je middel, terwijl je niet echt veel eet. Doe je veel in sport, maar verlies je geen grammetje gewicht. Heb je direct na het avondeten alweer zin in zoet? Ja, heb ik. Voel je altijd opgejaagd, terwijl je eigenlijk geen stress hebt? Nou, en zo'n hele rij van dingen. Alles draait om je hormonen. Ja, Rieneke, voeding en hormonen, dat gaat heel nauw samen. En jij schrijft voor mannen en vrouwen. Ja, voor iedereen eigenlijk. Ook voor kinderen, ook voor pubers. Want weet je, mannen en vrouwen hebben allemaal dezelfde hormonen. Alleen, nagelang je leeftijd, nagelang je man of vrouw bent, in andere samenstellingen en hoeveelheden. En kun je dan zeggen, van nou, omdat de vrouwen iets ingewikkelder zitten in die hormonen, dat ze daarom er misschien ook wat meer last van hebben, of gaat dat niet op? Dat is een waarheid van als een koe. Ja, vrouwen hebben gewoon kunnen enorme pieken en dalen in hun hormonen hebben. En bij mannen gaat het allemaal veel gelijkmatiger. Denk maar aan de zwangerschap, na de bevalling, in de overgang, de tweede helft van de cyclus. Dat zijn bij vrouwen enorme schommelingen. En dat is bij mannen allemaal veel milder. Daar zijn we maar mooi klaar mee, hè? Daar zijn we heel mooi klaar mee. Oké, omdat voeding zo belangrijk is voor de balans van hormonen, kun je in 3 zinnen zeggen wat dan het meest belangrijk is om aan te pakken? Mag ik er 1 zin bij pikken? Nou, vooruit. hormonen werken allemaal met elkaar samen. En daarom heeft het niet zoveel zin om op 1 hormoonsysteem te gaan werken. Bijvoorbeeld je schildklier of je geslachtshormonen. En moet je de aanpak via voeding en leefstijl eigenlijk in zijn totaliteit zien. En als je nou eens ergens moet beginnen, want we hadden net ook al een lezing gevolgd van Vivian Rijs. En dat ik dacht, wow, dat is wel veel waar je allemaal aan kan werken. Wat zou jij nou aanpakken als eerste? Nou weet je, volwaardige en diverse voeding, onbewerkte voeding. Weet je, dat is op zich een hele simpele tip. Waar je gewoon je hele hormoonhuishouding heel snel toch een eindje mee op weg kunt helpen. En weet je, volop aandacht, en dat klinkt heel raar, maar voor je darmen, je lever en je alvleesklier. Ja, want ze zeggen ook wel eens van, dat wat je in je darmen voelt, dus ook als er heel veel tumult is in de darmen, dan zit het hier ook niet helemaal lekker. Nee, dat is ook precies waar ik zometeen de lezing over ga geven. Okay. Darmen en brein, die hebben gewoon eigenlijk een 24 uur communicatie met elkaar. En alles wat er in onze darm gebeurt, dat wordt als boodschap naar ons brein getransporteerd. Plus dat alle feel-good stofjes uit ons brein, die onze stress beheersen, die ons lekker in ons vel laten zitten, die worden voor het allergrootste gedeelte in een gezonde darm aangemaakt. En vroeger zei elke geneesheer al, ziekte zetelt in de darm en zeker bij hormonen, kom je echt weer heel erg uit op die darm.